Zijn naam is Puta Salis, die ook wil ik het je. Oh? Pagkasalis? Kung ulang ka dyan ako may nekle. Mundi met je mond vol kost praten. Ik zal niet met mijn mond vol kost praten. Als jij niet met mij praat, terwijl mijn mond vol kosten zit. 哎呦我的妈！ Ay, waga. Maar je dan klagen bed voor die kost. Hoe komt bedje aan om 4?